Zo. Ja. Nou, even goed gaan zitten. Ik was eigenlijk van plan om boodschappen te gaan doen, maar het regent hier. Dus ik denk, ik ga echt niet naar buiten. Ik ga lekker knutselen. En ik had vorige week van die achtergronden gemaakt. En dan moeten er natuurlijk nog creaties van gemaakt worden. Ik denk, ach, ik ga lekker daarmee aan de slag. En toen dacht ik, ook kan eigenlijk ook wel de video erbij aanslingeren. Ik heb al het een en ander klaar liggen, wat ik denk van, nou, dan wil ik erop plakken. En dan, ja, we gaan elkaar wel zien hoe ver ik kom en waar het allemaal uitkomt. Dus ik ga het even een klein beetje aan de kant leggen. Wat is wijsheid? Even hier. En deze ook. Dan ga ik beginnen met die stempel van de JNA collectie. Ga ik dit zo doen. Kijk al of ik... ik zie hier niks, geen bewegend beeld trouwens op mijn laptop. Ik ben wel aan het filmen, dat is ook weer handig. Even kijken hoor, dat ik het even, want ik vind het wel handig om te zien of dat ik in beeld zit. Ja, nu wel. Nu beweegt er wel wat. Oké, goed. En staat de camera een beetje recht? Dat is ook altijd nog wel handig om te checken. Nou, volgens mij wel. Goed. Ik had al wat plaatjes, knipplaatjes gezocht. En deze stempel heb ik ooit een keer ingekleurd. Dus dat gaat even die kant op. Dit. En deze had ik in die live bij Hobbyvision was ik er al een beetje aan begonnen. Om die een beetje op te leuken. Er zit al een stempel op en hier zit al pasta op. En nu gaat hier die stempel op komen. Maar die stempel die ga ik erop stempelen. En dan ga ik die bloemen zo meteen uitknippen. Zodat die daar bovenop gaan komen. Dat had ik eigenlijk in mijn hoofd om te gaan doen. Dus dat moeten we dan ook even gaan doen natuurlijk. Dus ik pak even mijn stempelhulp erbij. Heel even checken hoe groot dit velletje is. Want hij mag in totaal 15 zijn bij 21. Kijk, die is al 21. Dus dan moet een beetje van af. En in totaal, dit is 14,5. Dus dit is goed om alleen even een halve centimeter van in de lengte af. Dus dan maak ik hem 15 bij 20,5. Kan ik er nog een matlaagje achter doen voor in mijn map. Dus dan is dit even nog 20,5. En dit was dus 5. Kijk, 14,5 zelfs. Nou, dat is helemaal mooi. Ja, perfect. Wat moet ik er dan? Wacht even, dan moet die eigenlijk, moet deze eigenlijk 20 worden. Dan heb ik een centimeter over voor mijn matlaagjes. Dus dan is de basis 20 bij 14,5. Dan kan ik een matlaagje doen van 15,5 bij 21. Dit weer een pagina in mijn art journal. Daar gebruik ik mijn achtergrondjes meestal voor. Die ik zelf maak om daar mijn ingekleurde plaatjes op te verwerken. Je kunt er ook kaarten van maken. En daar heb ik een voorbeeld van. En dat komt op het blog van Hobbyvision te staan. Maandag de 11 december. Kan je ook nog even een kijkje gaan nemen. Wat je ook nog kunt doen als je er kaartjes van wil maken. Nou, dit is dus de stempel. Hè? Die is van de JMA collectie. JMA VC Stamp 544. Met die mooie poinsettia's. En dan wil ik hem eigenlijk hier zo aan het randje stempelen. En dan kan ik daaromheen nog weer leuk allerlei bloemetjes plakken. Dan is het misschien wel mooier als ik die ook met dat bruin stempel die ik hier gebruik heb. Want dan loopt dat in één moeite toe. Maar welke kleur heb ik gebruikt in die live? Dat is een goeie. Heb ik daar gewoon vintage foto gebruikt? Dan pak ik toch maar eventjes...
voor de zekerheid geen vintage foto, want dat stempelt misschien iets minder mooi. Maar dan pak ik de Espresso Truffel van Memento. Die is ook bruin. Die is wel een beetje anders bruin, maar dat is dan niet zo erg. Deze stempelt net iets scherper, zeg maar. Om dat Distress inkt te stempelen. Het voordeel is met de stempelhulp dat je dan een paar keer kunt stempelen. Want de stempel blijft toch op dezelfde plek zitten. Daarom gebruik ik deze. Ik heb hier trouwens ook, wacht even. Even zoeken hoor. Heb ik die hier niet liggen? Oh, die is weg. Ik had zo'n toeltje voor zo om te stempelen. Maar, oh ja, hier. Kun je nog een klein beetje extra kracht zetten zo op deze manier. Eens kijken. Kijk, we hebben hem nog niet overal. Hier in het midden nog niet. Maar dat kan ook wel zijn dat ik daar... Ik heb er toch die vintage foto overheen. Volgens mij had ik die gebruikt. Ik vind het toch mooier als dat dezelfde kleur geeft. Dan maar een iets minder scherpe afdruk eventueel. Toch nog van alles overheen plakken, dus zoveel zie je er waarschijnlijk helemaal niet van. Kijk. Even. Ja, die bloem is niet zo erg als die er niet helemaal op staat, want die komt toch ook. Die komt toch nog erop geplakt. Die takjes wil ik wel. Die ga ik even nog een keertje. Het kan zijn dat hij daar iets minder goed pakt, omdat er wat glitter in die spray zat. Nou ja, hij doet het wel. Kijk, zie je? Dit is dezelfde kleur. Vind ik toch leuker als dat zo mooi doorloopt. Nou, volgens mij staat hij er goed op. Ben ik tevreden? Ja, ik ben tevreden. Dan pak ik even... dit doekje om de stempel schoon te maken, dan is dit gedeelte klaar. Ga ik de slot eens voelen. Ik even een kacheltje uitzetten, want zo koud is het nu ineens niet meer hier in de kamer. En zo, deze hier weer erop. Ik dacht, ik maak deze nog een keertje in kerstsfeer, deze pagina's. En dan gaat eerdaags die doos met al de kerstspullen bij mij aan de kant. En dan ga ik eens lekker gewoon weer normale kaartjes en dat soort dingen maken. Deze kan ook aan de kant. Zo. Nou, we houden. Blijven niet zitten zo. Goed, dus dit is nu... alvast de basis. Nou, dan kunnen we ook met de vintage foto even alvast dit randje afwerken. En dan denk ik niet dat ik op deze pagina nog meer ga toevoegen aan stempels en stencils. Want dat zit er natuurlijk al op. Spetters zitten er ook al op, hè? Gouden spetters had ik gedaan met die inkt. Ik moet dan deze nog uitknippen. Ja, dat had ik dan eigenlijk al wel kunnen doen. Maar heb ik niet gedaan. Dus dan moeten jullie even meekijken hoe dat er gaat. Deze knip ik zonder wit randje. Want anders zie je die afdruk van die stempel erbij. Dat vind ik niet zo mooi. Ik heb deze gekleurd met Copics. Kijk, dat kun je in de achterkant zien. Ik weet eigenlijk niet precies met welke kleuren. Ik denk iets met de E.
80 lijm. Daar heb ik het vermoeden van. Ik heb het hier niet achterop geschreven, dus dan kan ik het ook niet precies zeggen. Ja, dit zijn allemaal van die werkjes waar ik in de nachtdienst zo moet nemen. Ik gewoon een paar van die stempels mee. En de ene keer heb ik Copics bij en de andere keer heb ik mijn kleurpotlood bij. En dan ga ik wel zitten kleuren. Maar ja, ik heb natuurlijk ook wel tussendoor nog wel wat te doen in de nachtdienst als de klant hulp nodig heeft. Dus dat gaat allemaal in fases. Ja, uiteindelijk heb ik wel een plaatje ingekleurd. Maar dan vergeet ik nog wel eens ooit de kleurnummers op te schrijven. Deze kleuren wel erg leuk bij mijn achtergrond passen. En bij de plaatjes die ik had uitgeknipt. Dat neem ik ook altijd mee als ik ga werken 's nachts. Om in de verloren uurtjes wat plaatjes te gaan zitten knippen. Ik moet toch wakker blijven. Dan kan ik niet met lezen. Nou, ik kan niet haken en niet breien. Dus ja, dan moet je iets anders gaan verzinnen. Dus dan is het voor mij kleuren en knippen. Is wel mee meegenomen. Dat dan allemaal weer af is, hoef ik dat thuis niet te doen. Hè? Kijk, deze past zo. Even zoeken. Hier dadelijk op. Dus die ga ik hierop plakken. Kijk, is leuk zo. Hè? Dat roze met dat bruine groene. Misschien moet ik een beetje inzoomen. Zit ik een klein beetje te verder vanaf. Hij staat nog op de... Oh, als ik kijk op mijn... voorzichtig, want anders kan ik het hier om. Mijn camera ben ik meer ingezoomd dan op het beeld. Even kijken hoor. Even opletten dat ik nu niet... Ik word misschien een beetje zeeziek van mijn... Zo. Ik denk dat ik het zo maar even laat. Dan zet het iets meer dichterbij wat ik aan het doen ben, hè. Als ik met Copics kleur, dan kleur ik op Perfect Coloring Paper. Dat is echt een mooi glad papier. Wat mooi reageert op je Copics. Dan loopt ook de kleur er niet uit. Hè? Dus je ziet ook niks langs de lijntjes lopen. En dat papier is ook nog fijn te knippen. Het is niet te dik. Ik moet nou wel iets meer naar voren knippen natuurlijk. Omdat ik ingezoomd ben. Knip heb ik al vaker uitgelegd. Hè? Ik hou eigenlijk mijn schaar op het papier en ik draai mijn plaatje. En dan knip ik met kleine knipjes. In dit geval op het zwarte randje. Nou is het alweer bijna gebeurd. Soms kopieer ik mijn plaatjes, want dan vind ik het zonde om het maar één keer gekleurd te hebben, zou ik maar zeggen. Ik had nu zoveel ingekleurd dat ik dit niet gekopieerd heb. En van die gekopieerde maak ik dan meestal een kaart. En de originele, zeg maar, die komt dan in mijn eigen plakboek. Maar deze is dus niet gekopieerd. Die blijft gewoon lekker zo. Kijk, nou, dat zijn de bloemen. Omdat je die witte kniprandjes nu ziet, zou je die zwart kunnen maken met een stift. Als je dan... Moet ik even een grotere pakken. Ik weet niet of die hier nog staat. Even zoeken. Is dat een fineliner? Nee, staat hier niet in. Oh, wacht, hier is deze. Kijk, ik zou kunnen zeggen... Aan de achterkant... Ik ga hier zo met zo'n zwarte stift langs. En dan zijn de randjes zwart. En dan heb je... Kijk, hier kijk je nog op die witte randjes. En hier kijk je op de zwarte randjes. Maar in dit geval vind ik het ook leuk om gewoon die randjes met de vintage foto te bewerken. Omdat het dan weer past bij de stempelkleur, zeg maar. Dus dan kun je dus op twee manieren... Kun je die kniprand...
En heb je dan eventueel er nog een beetje wit aan zitten, dat is dan nu ook opgelost. Nou, kijk eens aan. Dan kunnen we hem gaan opbouwen. Kijk. Nou, ik vind dit te ver van elkaar af liggen, deze bloemen. Dat is niet zo mijn stijltje. Dus ik had nog van allerlei bloemetjes uitgeknipt. En die komen uit een paperblok van vorig jaar. Dus ik denk niet meer dat die te koop is. Maar mocht je hem hebben, dan zijn uit de Cozy Christmas van de Lemoncraft... zijn de knipplaatjes geknipt. Kijk, daar zitten die poncettias in. En de takjes komen dadelijk ook nog ergens uit, denk ik. Ja, kijk hier. Takjes, poncettias en hier ook nog. Dus die heb ik gebruikt voor deze kaart. Of ja, pagina. En die wilde ik dan zo her en der nog gaan verwerken. Even zien hoor, deze had ik hier. Die wou ik hier zo eronder bij. Hier heb ik nog een roze. Volgens mij had ik het een beetje zo liggen net. Dat is hier een nadeel dat ik daar geen foto van heb kunnen maken. Maakt niet uit, ik ga nu even een beetje puzzelen hoe ik het leuk vind. Nou, lijmpistool er vast aanzetten. Nou, die veren takjes vond ik leuk erbij. Nou, hier even zorgen dat Merry Christmas nog te lezen valt. Want dat vind ik wel leuk om die te gebruiken nog. Kijk, deze kan hier. Iets als dit had ik volgens mij bedacht. Lekker vol. En dan wordt die straks nog gemat op een keurtje papier. Misschien wil ik er toch nog een klein beetje kijken of ik iets van takjes nog kan. Een beetje dat dit kleurtje nog terugkomt. Maar dat kleurtje heb ik natuurlijk niet meer gezocht. Misschien hoeft het ook niet. Maar misschien is het eigenlijk ook wel leuk dat die juist eruit springen. Hè? Even kijken of ik nog iets kan vinden. Ik globaal het een en ander wel klaargelegd, maar nog niet de allerlaatste details. Even kijken, heb ik nog iets van een touwtje misschien wat hier dan bij past aan de kleur. Ik wil even in mijn touwtjesbak gaan kijken. Even aan de kant kijken, ik heb hier zo'n plastic bak met allemaal touwtjes en dat soort frutseltjes. Is dit denk ik te groen? Zo eventueel kunnen. Heb ik nog iets van. Het is natuurlijk wel een beetje groen. Groen-bruin is het een beetje. Hè? De kleur. Volgens mij heb ik die niet in het brons. Heb ik alleen maar goud. Nee. Dus dan zou dit de meest bijpassende kleur zijn. Maar dat vind ik dan toch. Te afwijkend, dus dit wordt het niet. Maar die kan misschien dadelijk wel bij een andere creatie nog nodig zijn. Dus die ga ik even hier neerzetten. Oh, sorry. Takjes, takjes, takjes. Ik heb hier nog een zak met takjes. Zit hier nog iets in wat ik erbij kan passen? Het is zo op een dag geweest dat ik lekker aan het stansen ben geweest. Oh, wacht. Misschien hier nog wat van ertussen stoppen. Het kleurtje past op zich wel. Even kijken. Hierin kan doen.
van het takje een nieuw takje. Even zien of ik dit iets vind. Maar daar in ieder geval past dit takje niet. Dit ene takje, denk ik, precies de juiste kleur die ik er nu uitgevist heb. Nou, het is misschien voor de detail al wat genoeg. Die zie ik dadelijk wel waar ik die nog tussen fruttel. Of moet ik ze er wel deze twee juist niet op elkaar doen? Misschien nog een takje over. Meteen hoe dat het bij mij altijd gaat. Dat zit allemaal niet meteen vast op een pagina. Daar wordt ja, toch wel een soort van over nagedacht. En vaak verschoven. Dat ik denk, ja, nu vind ik het beter. Zo vind ik het beter. Dan zit ik alleen nog te denken, mis ik nog iets? Nee, ik denk dat ik het zo ga plakken. De pistool zal intussen wel warm zijn. Oh ja, ik kan wel nog. Ik heb deze nog. Ik mis dan nog toch wat textuur. Maar ik pak gewoon van die vlosdraad weer erbij. Dat is wit. Dus dat past altijd. Dan ga ik daar nog even een strik in maken. Zodat ik daar weer zo'n toefje van krijg. Die zo her en der nog uit laten piepen. Voor extra structuur. Ik denk dat het... Ja. Nou, komt goed. Ik ga eerst even die bovenkant op plakken, want dat is niet zo ingewikkeld. Eventjes deze. Ja, trouwens, ik kan zien waar die komt, hè. Ik ga hier ook nog een klein beetje structuur aan brengen door de takjes en de bloemen met het pincet te bewerken. Ik ben niet zo van alles plat opplakken, hè? Dus dan moeten we dat een beetje op die manier doen. Nou, en dan gewoon een druppeltje lijn. En dan schuif ik deze eronder. Hij mag er iets uitsteken, want er komt nog een matlaagje. Ik moet wel even, het woord bedenken van hoe heet het ook alweer. En misschien moet ik mijn poinsettia's met foamtape opplakken. Dan komt het ook hoger te liggen, hè. Dit zo een klein beetje door. Dan komt hij hier zo onderuit. En dan pak ik even nog wat foamtapejes. Dat is zo van zo'n rol. Dat is makkelijk. Die zitten allemaal al. Kijk. Even mijn lijm erop. En dan moet deze dus netjes op de plek waar de stempel staat. Je zou eventueel de ondergrond nog kunnen bewerken met inkt. Maar als je dit zo erop plakt, is dat al goed.
deze er nog even onder schuiven. Even kijken, ga ik ze zo bij elkaar doen? Of onder me. Laat ik deze hier zo onderuit komen. Om niet te veel over nadenken eigenlijk. En zo kun je lekker je stempels verwerken. En dan kun je, als je, ik vind dat super leuk om door die mappen heen te bladeren. En dan eens te kijken van, ja, hoe kleurde ik een paar jaar geleden. En waar heb ik er toen van gemaakt. Je hebt natuurlijk elk jaar komen er weer andere stempels uit. En andere knipplaatjes. En soms denk ik van, oh ja, dat is ook nog weer een leuk idee. Ga ik daar weer eens een keertje oppakken. Ja, hier moet ik eigenlijk een klein beetje vanaf hier gaan werken. Omdat alles wat onderop ligt als eerste geplakt moet worden natuurlijk. Nu weer allemaal afhalen, heb ik het eigenlijk weer. Dat denk ik van, waar lag het ook alweer? Dus dan gaan we gewoon maar onderdeeltje voor onderdeeltje plakken. Deze ligt daar weer boven. Deze ligt daar ook weer boven. Dus dan is deze aan de beurt. Die maak ik even bol. Dan komt er ook alweer iets meer leven in, hè? In beeld zie ik. Oh, hier zit ook nog een bloem onder. Nee, eigenlijk moet je het een beetje loslaten en maar plakken. Maar daar ben ik dan weer ietsjes een beetje precies voor. En natuurlijk niet vergeten deze bloemetjes ook een beetje bol te maken. Nou, door het niet helemaal vast te plakken kun je er dus nog wat onderschuiven als je, zoals ik nu aan het werken ben, niet precies weet waar je iets wil plakken. Toch aan de kant. Deze twee kwamen hier. Dan doe ik deze niet opbollen. En je ziet niet alles meer. Daar hoop ik wel eens van dat mensen dat lastig vinden. Maar het geeft wel textuur aan je creatie. Door dingen op elkaar te plakken. Dus dan zie je inderdaad niet altijd alles meer. Kijk, net als deze gaat over die bloem heen. Maar... dat is natuurlijk in een echt boeket ook, hè? Dan zitten de bloemen ook niet allemaal netjes gerangschikt, dat je ze allemaal ziet. Even zien. Deze moet dadelijk nog. Deze kan dan hier. Oh, wacht. Ik heb natuurlijk ook nog hier. Wat vlosdraad nodig.
En dit is wel kerst, maar toch andere kleurtjes dan normaal, hè? Dat is wel eens een keer leuk. Dit plakt natuurlijk, want dit is, er zit wax in. Als je dat zo een beetje uit elkaar trekt. Dan kunnen we deze hier. Dan komt dan daar die andere bloem overheen. En dan vouw ik dit naar beneden. Deze uiteinde wil ik eigenlijk hier weer hebben. Deze hier op. Dan heb ik hier deze nog. Want ik had geteld. Ik heb 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, daarover heb ik er te veel. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dan heb ik eigenlijk deze misschien niet eens nodig. Oh ja, want ik wil ze oneven. Ik denk al. Oneven aantal bloemen is vaak het mooiste. Dus dan denk ik dat het ongeveer zo lag, hè. Ik vind hem leuk. Als het zo niet lag, dan is het ook prima. Dit takje hier nog. Ja, het komt bij elkaar. Het komt bij elkaar. Zoals ik het wilde hebben. Even iets naar beneden. Die mag je nog wel zien. En die mag ook iets uitsteken. Dan deze. Die komt dan dus op die knoop. Dan is die ook meteen netjes weggewerkt. En dan kan dit takje hier nog tussen. Kijk, die plakt al. En voor de zekerheid nog even een extra dotje lijm. Zo. En dan moet deze dan nog op met de blokjes. Kijk, dan hebben we hem al af. Even de draadjes aan de kant. De blokjes. Doe ik er vier op, zo. Je moet het ook niet te dik maken, want dan wordt je map heel dik natuurlijk, hè. Nou, kijk, deze weer even zien dat hij netjes op de stempel komt. Dan kan ik hem optillen, want nu ligt er niks meer los. Nou, deze ga ik hier onder vastzetten, kijk. Die takjes eventueel nog met gesso kunnen bewerken, dan waren ze wit geweest, maar met deze creatie hoeft dat niet. Dit takje nog even vastzetten. Nou ja, daar staat dus al een tekst op, want dat staat Merry Christmas op. Ik wil die besjes nog even een kleurtje geven. Want die heb ik niet mee gekleurd, die heb ik gewoon wit gelaten, maar die wil ik nu nog een beetje roze maken, want dat vind ik leuk bij de achtergrond passen. Dan moet ik weer even een ander bakje pakken. Het bakje met alle Nubo dropjes. Kijk, dan denk ik, zie je dat deze wel kleurt bij mijn achtergrond. En dan heb ik de kleur Bubblegum Blush gepakt. Besjes maken op de plekken waar die. Er mogen best wel een paar witte bij blijven zitten. Ook alleen de grotere. Alhoewel, die kan ik ook zo wel aanstippen. De
Dit is eigenlijk niet mooi. Zo. Kijk. Zie je, als ik, kan ik het zo in beeld laten zien. Dat je kunt zien dat hier is het trouwens nog een... Even opletten, want dit is natuurlijk nat. Als ik daar niet met mijn vinger in ga. Hier zit een draadje zo. Kijk. Zo zie je dus die... die druppeltjes zitten. Nou, dat wordt dus hard. En dan heb ik daar... ook nog wat extra textuur gecreëerd. Dan heb ik mijn ingekleurde bloemen mooi verwerkt. Ze knijpt niet te hard en dan zet ik het een klein stipje. Nou, pagina 1 is klaar. Ik heb wat ik in mijn hoofd had, dat staat nu, ligt nu voor mijn neus. Dan gaan we even door naar de volgende. Even kijken. Ik heb eigenlijk geen idee hoe laat ik begonnen ben. Maar ja goed, ik ga gewoon door. Die ga ik dus even aan de kant leggen. Zit al, ja, dat is al afgekoeld. Nou, dat is 1. Dan ga ik door naar deze. Want die ligt nu hier in de buurt. Oh, er is alles al afgevallen. Daar had ik dit allemaal bij bedacht. Nou, wat heb ik hier? Ik heb hier... Ja, dat had ik eventjes bij de hand kunnen pakken, maar dat heb ik niet gedaan. Dit is een stempel van Woodlands. Nee, ik zal in mijn beschrijving zetten. Als ik hem nog kan vinden of hij nog te koop is, dan zet ik hem in mijn beschrijving erbij. Die heb ik dus ook ingekleurd met Copics in het groen en in het blauw. En ik wil die groene nu gebruiken. En die wilde ik gaan gebruiken... deze pagina met deze label zo op zijn kop een keertje erbij gebruikt. Dus hier gaan we ook weer eens even kijken hoe ver we ermee komen. Deze mag dus ook in principe een 15 zijn. Maar ja, dat is dan dus, dan heb ik te veel wit. Dus ik ga hier even zien 13 van maken. Nou, hier komt dus die label op. Dus deze heeft wel die ruimte nodig. Dus dan gaan we toch kijken of ik die 20,5 kan houden. Dan kan ik op 21 op de pagina uitkomen. Ja, dan doen we het gewoon zo. Dus ja, het ligt ook een klein beetje aan hoe je afdruk eruit is gekomen. Hoeveel je ervan kunt gebruiken. Hè? En ik had nog wel met wat stencils hem nog wat breder kunnen maken. Maar op zich... vind ik dit denk ik wel leuk. Alhoewel dit plaatje ook nog best wel... Ik ga eerst het plaatje even uitknippen. Even zoeken, waar is mijn schaar gebleven? Kijk, dat is dan weer leuk. Dat is weer eens iets kwijt. De witte schaar. Hij zit hier niet in. Is het op de grond gevallen? Nou, het is echt elke keer iets. Iets is er hier elke keer verdwenen. Hè? Ongelooflijk. En ik heb geen andere goede schaar hier bij de hand. Nou, hoe kan dat nou? Oh jee, een bakje bij de stiften. Deze ga ik wel met een wit randje uitknippen. Ik knip ook heel eventjes die spikkeltjes hiermee. Kijk ik dadelijk wel of dat ik die nog afhaal. Nou, dit plaatje is niet zo heel ingewikkeld om te knippen. Zeker, hè? Leuk, een beetje een notenkraker is dit een beetje. Ik knip nu iets sneller dan normaal, omdat ik aan het filmen ben. Een grote vlak knip ik er op een gegeven moment af, want die zit me dan in de weg. Ik denk dat ik morgen mijn kerstkaarten ga schrijven. Dan kunnen die van de week ook weer op de post. Nou, dan is de fase van Kerstmis zo'n beetje afgerond, hè? Kunnen we nog wel wat winterse projecten maken, maar
ben dan op een gegeven moment wel echt weer toe aan gewoon normaal. Ik stel het kerstmisgebeuren altijd heel lang uit. Nou, dan vind ik het een tijdje wel leuk om mee bezig te zijn. En dan ben ik er op een gegeven moment echt helemaal klaar mee. Goed. Er zijn wel weer een heel aantal mensen strakjes blij met de creatie die voorbij komt. Hè, die ze via de post krijgen. Nou, die wou ik hier. Ik had een filmstrip gevonden. En die komt uit dit set. Even zien, die had ik hier ook even bij de hand gelaten. Ja. Uit de Christmas Spectacular filmstrip frames van 49 and Market. Ik heb geen idee of het nog te koop is, maar het is in principe CS23-24456. Nou, daar zitten dus allerlei strips in. Nou, die had ik dus gekocht voor mijn kerstprojectjes. En nou, dit is de eerste keer dat ik het ga gebruiken. Oh, af en toe. En ik had hier bedacht dat ik iets van een toef wilde gaan maken. Deze had ik hierboven, dat weet ik nog. En deze had ik hieronder. Dus misschien dat ik die wel juist een beetje ga verstoppen. Dat die daaronder komt. Ik kan iets buiten de randjes gaan werken, want ik heb hier ruimte nog. Hè? Dus ik hoef hem niet helemaal krap. Dus dat kan ik nog doen. Deze mogen buiten de randen gaan komen. En ik wilde eigenlijk hier zo'n hele takkenrand naar beneden nog gaan maken. Ik had hier nog bloemen. Maar ik wil ook dat gaatje daar laten zien. Dat het toch een ticket is, hè. Dus dan ga ik het allemaal weer even neerleggen zoals ik het toen straks dacht te hebben liggen. Maar goed, oh, deze komt bij die andere, die hoort hier niet bij. Ik had die besjes nog. Kom. Even meewerken. Ik had deze zo'n beetje verlengd toch, door elke keer iets anders aan te hangen. Kijk, zo. Dan wordt het zo'n lekkere lange toef. Filmstrip, die ga ik daar even kijken. Die moet natuurlijk wel in beeld blijven. Zo. Ik vond iets bruins erin nog wel leuk. Een extra toevoeging. En wat takjes. Kijk, dit had ik ongeveer in mijn hoofd. En ik dacht misschien moeten daar ook nog een beetje gewoon uitgestanste takjes bij. Voor de extra. Dimensie. En dan lekker allemaal in het groen. Ik ben altijd wel een beetje van ton sur ton. Net als net die pagina van net. Ja, is die basis dan daar roze. En dan mag dan één andere kleurtoon bij. Dan ga ik niet drie kleurtonen of zo bij doen. Dan vind ik dat veel te druk. Dit takje gaat echt de verkeerde kant op. Moet ik die deze kant op laten wijzen. En dan deze hier. Onder dat bloemetje. Wederom. Op en onder elkaar plakken. Niet bang zijn daarvoor. Gewoon doen. Die moet niet omhoog wijzen. Dat vind ik storend. Zo hoeft er ook niet allemaal op. Deze hier nog op, dan komt het hier nog terug. Kijk, ja, dit is zo goed. Nou, dit moet ook een beetje omhoog. En misschien, kijk, dit is dan een takje. Dat gaat gewoon in mijn bakje. In het bakje van
de restjes. En dan komt daar vast wel ergens weer een keer aan bod. En dan deze hier nog onder. Ja, dit is het idee. Dan ga ik hier even een andere formatie van maken. Knip ik dit even netjes. Zo, en dan moet hij net even anders opgeplakt worden. Een beetje meer zo erachter, dat je weer een... takje hebt met zo'n spits uiteinde en dan de rest komt er dan onderdoor. En dan... ja, nou dit is het. Dit is mijn toef. Ik ben al tevreden. Dus ook hier gaan we lekker aan het plakken. Hier ga ik wel dat groene garen, dat ik nog in de buurt ga houden. Even kijken. Daar heb ik twee groen. Dus dan is het misschien wel leuk om... ja, bij deze kunnen deze alle twee. Dus dan gaan we hier in die toef ook nog een... tortje garen doen. Dit is gewoon borduurgaren. Van het... eigenlijk van die hobby dots kaarten. Ik beduur niet, maar ik gebruik het op deze manier. Nou, eens even zien. Ik heb hier een leuke. Dus ik vouw ze een beetje in elkaar en dan maak ik er een strik in. Dat hoeft helemaal niet netjes. Dat mag wel een beetje een zo'n warrige strik zijn. Het is maar dat het een beetje zo'n dotje wordt. En die kan ik dan zo hier dadelijk tussen plakken. Ja. Ja, maar ik heb de zijkant nog niet bewerkt. En dat moet eigenlijk met een beetje... hij is al verder druk genoeg. Ik hoef hier niet op te stempelen of op te... nee, dit ga ik dan even zo in zijn geheel aan de kant leggen. Dan heb ik ongeveer nog wel het idee hoe ik dit wil hebben. Zo. Deze tot komt aan deze kant. Want er is natuurlijk nog, er moet nog natuurlijk eventjes een randje komen. En dat kan ik met vintage foto doen. Maar dat vind ik bij deze dan iets minder mooi staan. Dus ik moet eigenlijk een andere hebben. En die ligt hier. Kijk. De Hickory Smoke. En dan moet ik een ander sponsje hebben voor mijn... dan heb ik die hier ook nog eens liggen. Even zoeken achter mij. Ik heb eigenlijk altijd die vintage foto aan zitten. Dus ik heb hier vast nog wel een... een ander sponsje. Nou is deze wel heel licht, hè? Nou, doe hem er even omheen. Dan ga ik daar dan even kijken. Dit is niet zo, dit zie je bijna niet. Dit vind ik niet mooi. Ik heb deze wel gebruikt om dit grijze erin te maken. Ik wil dit een beetje meer naar zwart eigenlijk. Dus deze ga ik aan de kant doen. En dan pak ik even mijn stempel, zwarte stempelinkt. En het sponsje. Kijk. Ook nog wel wat heftiger, hè? Zelfs dat ik het eigenlijk wel mooier vind, misschien nog om door dit, door een stencil nog wat zwart te doen. Deze is goed zo, die laat ik zo. Even een beetje die harde rand
eerst eens goed. Ik ga hier nog even een stencil zoeken. En een krafmatje. Kijk. En dan weet ik al welke ik wil. Ik wil deze met die rondjes. Ik zou ook een stempel kunnen doen. Nou, ik ga eerst even dit doen. De ABM BB Mask 65. En dan pak ik heel even... Ja, ik kan trouwens beter deze doen. Want anders heb ik zo'n zwart borsteltje. En ik doe eigenlijk alleen maar... Een beetje... Hier komt dadelijk toch dat soldaatje. En die toef. Kijk, dit is al wat ik leuk vind. Net iets meer nog in de achtergrond aan... textuur eigenlijk. Het is helemaal geen textuur, want het komt er plat op, maar het geeft wel diepte als je zoiets doet. Even zien, ik ben aan het schuiven geweest. Even kijken hoor, welke had ik deze? Nee. Kijk, dan ben ik aan het schuiven geweest en dan heb ik er sommige niet hard genoeg geduwd. Als ik niet met het juiste bolletje krijg, dan... Nee, dan laat ik het zo. Even kijken. Even zien. Ik denk dat ik het zo in deze lijn doe. Want hier komt toch deze. Ja, dit is eigenlijk al goed. Dan ga ik nog even met zwarte stempelinkt nog een stempeltje zoeken. Die ik dan hier ook nog opzet. En dan is de achtergrond af. Even kijken. Had ik hier nog iets liggen van stempels? Die is te groot. Ik heb hier ook nog uit de, ook van de Arbeid Malien, de ABM SI stamp 504. Dat zijn allemaal van die leuke background stempeltjes. Ja, nou, dat vind ik zo'n postzegel stempeltje altijd wel heel erg leuk. Maar ik denk dat ik die te grof vind voor deze. Ik ga voor die met die stempeltjes. Eraf halen. Dus ja, zo kun je ook nog je afdruk... Nog een beetje opleuken. En dat doe ik dus meestal pas. Eigenlijk als ik met de creatie bezig ben. Omdat ik dan pas weet ongeveer. Even kijken hoe dat die. Zo moet die. Ja, waar sommige. Wat je nog ziet, zeg maar. Hè? Even een klein beetje die handtekening. Maakt niet zo heel veel uit, maar. Kijk. Dat vind ik nog een leuke touch erop. Ja, genoeg. Eigenlijk doen we altijd in drieën. Maar ik heb nu in zo'n spier gewerkt. Dit leg ik wel even aan de kant waar ik straks wil op. Want ik heb natuurlijk ook nog die derde creatie hè, die ik nog wil maken. Zo. Nou, deze komt dus hier. Die ga ik gewoon in het midden, denk ik, maar opplakken. Want deze kan natuurlijk ook nog een beetje eruit steken, eventueel. Ja. En ga ik die. Nou, ga ik deze plat opplakken. Dan kan ik dadelijk mijn. Soldaatje. Verhoogd opplakken. Ik hoop dat jullie het ook leuk vinden om zo'n soort filmpje te zien. Tja, je kunt dit natuurlijk nooit precies namaken. Want ja, ik kan dit zelf ook niet nog een keertje namaken. Want ik kan niet nog een keer hetzelfde kleuren. En ik kan niet nog een keer hetzelfde achtergrond maken. Maar het is misschien wel leuk om te zien hoe die creaties tot stand komen. En in principe kan dit ook een kaart zijn. Hè? Je hebt dan... een iets grotere kaart, maar deze kaart. Ik zou dit eventueel ook nog kunnen veranderen in een kaart. En als je niet zo'n groot plaatje hebt, maar wel knipplaatjes, dan maak je gewoon met knipplaatjes een leuke kaart. Dat kan ook. Of een leuke argin op pagina. Als je zegt, ik hou niet van kleuren.
vaak is het wel dat je wel van kleuren houdt, maar dat je vindt dat je zelf niet zo mooi kunt kleuren. Die kan er niet meer af, maar volgens mij zit ik ook wel aardig recht. Ja. Maar kleuren is iets wat je gewoon heel veel moet doen. En ook heel veel geduld voor moet hebben. Ja, toch zit het best wel vast scheef, hè? Even zien, 2,5. Nou, het is een millimetertje. 2,6. Toch zie je dat, hè? Heb je dat ook? 2,5, oh, dat vind ik wel heel knap voor mezelf. 2,5. Nou, hij zit eigenlijk. Ik heb hem gewoon zo staan dat hij precies 2,5 aan één kant en alle tweede kant is. Alleen hierboven is hij net 2,6. Dan zou ik kunnen verdoezelen door. Maar ja, dat komt denk ik doordat die lijntjes erop staan. Zit hij hier misschien niet goed? Ja, daar ben ik echt wel pietluttig in. Dat ik dan denk, ah, het zit me net. Even kijken, 2,2. Ja, 2,3. Zie, hij zit een millimeter uit het lood. 2,2. 2,3. Nou ja, daar niet moeilijk over doen. Niet zeuren. Gaat nog van alles opkomen, dan zie je het niet meer. Hoop ik. Kijk, zie je, als ik er deze misschien op ga plakken. Als ik die nou een beetje zo even denken. Ik doe hier een druppeltje lijm. Nou, nou moet ik wel even opletten, want dit vind ik dan wel irritant als dit ook nog scheef komt te zitten. Hoewel hier ook weer van alles op komt. En dan moet hij eigenlijk een beetje zo. Zo. Ja. Kijk, nu komt alles al iets meer tot elkaar. Misschien zie je het niet eens in de camera. Maar ik zie het natuurlijk weer. Zo. Hadden hier nog spetters op moeten komen? Want dat moet ik dan nu doen. Want ik spetter niet als er plaatjes op zitten. Moeten we er nog een paar zwarte spettertjes op doen. Ja, dat kunnen we nog wel heel even doen. Dan pak ik even een zwarte gesso. Die is niet zo zwart-zwart als hij gespetterd heeft. En dan pak ik even dit matje terug. Nou, spetteren doe ik dus vaak met gesso of met verf. Hier pak ik dan even, in dit geval, zwarte gesso. Die is van Dutch Doe Badoe. Hier witte en zwarte in de collectie. En mijn flesje water. Dat heb ik ook altijd in de buurt staan. En dan maak ik daar zo'n plasje van. Dan moet je even goed de brokjes ook glad maken, zeg maar. Anders komen die misschien en een beetje spelen met de hoeveelheid water. Even alles aan de kant leggen wat van jou niet gespetterd mag worden. Dat is iets te dik nog, zo. Want dat zou zonde zijn. Hier niet erin leggen. En dan kunnen we nog een paar. Dan moet ik het een beetje. Zo. Dit is genoeg. Dat is net even wat, geeft nog net even weer een extraatje. Oeh, aan de hand. Nou, even zorgen dat er niks op kan vallen, want dan wordt dat zwart. En even hier. Je spettelt altijd overal nog langs, hè? Ik was laatst aan het spetteren geweest met wit. En toen moest ik weg. Toen kijk ik in de auto toevallig even in mijn achteruitkijkspiegel. Had ik allemaal witte spetters op mijn voorhoofd zitten. Nee, oh ja, het is misschien wel handig als ik die even eraf haal. Anders denkt iemand, wat heeft zij nu lopen doen? Nou, die gaan we natuurlijk even drogen, anders kan ik nu niet verder. Dat
dan hou ik hem even overeind, want dan kan de warmte er ook onderuit. Als ik hem plat op mijn blad leg, dan trekt mijn papier nog meer krom. En nu ga ik gewoon aan beide kanten. En dan blijft het papier aardig recht, want ik heb nu een stukje van gewoon kopieerpapier. Want ik had met kopieerpapier en met aquarelpapier gewerkt op de jelly plate. Maar je ziet, het kan ook gewoon op kopieerpapier. Ik moet even uitkijken, want deze mag niet smelten. Ik wil ze wel even droog hebben, want dan smeer ik dadelijk alles onder. Zo. Nou, dit trekt straks wel vrij. Daar maak ik me geen zorgen om. Nou, dan gaan we eens even zien. Ik denk dat ik deze er gewoon even alvast op ga plakken. Want daar ga ik toch alles omheen doen. En dan pak ik weer die stripjes erbij. Die zijn toch wel handig. En dan maak ik gewoon even een randje in het midden. Dan kan ik altijd nog wat onder schuiven. En dan hier aan de zijkant. Dan heeft hij wel genoeg steun. Ah, ik ben lekker om nu nog te knutselen. Het zat echt helemaal niet in mijn planning, maar het is hier buiten echt... Het lijkt als ik nu buiten kijk wel of het al avond is, terwijl het pas 2:15 is. Dus echt niks aan. Nou, als ik hem nou hier plak, het armpje er zo wat langs, dan zit hij en ook recht natuurlijk. Dan kan het daar omheen. Mijn toeven gaan plakken. Kijk, als ik deze nou ook een beetje naar buiten doe, dan heb ik daar straks. Als ik hier, die ga ik dan dadelijk nog. Ik kan trouwens niet te ver in de hoogte naar buiten werken, want daar heb ik nog maar een centimeter over. Dus een half beneden en half boven. Ik kan wel naar de zijkant werken. Even denken. Nou, dit wit wat hier tussen zit, dat ga ik allemaal niet wegknippen. Dat vind ik allemaal te veel gepriegel. Ik doe hier gewoon kleine dotjes lijm. Kijk, want deze die had ik zo nog met die bloem hier. Hier moet eigenlijk ook nog deze komen, want daar kan dan de rest. Even zien, je moet dan daar wel iets overheen, anders dan is dat gek. Maar ik had ook nog deze hier zo. Dit takje hier. Misschien moet ik daar nog even een bloemetje zoeken. Iets wat daar. Of ik kan hem. Wacht even. Ik kan hem ook hier onder dit blaadje zetten. Je moet dat knoopje natuurlijk van dat. Ja. En nog deze hieronder. Dan piep daar dat draadje zo nog tussen. Glinst het een beetje, dus dat geeft dan ook weer een leuke toevoeging. Dus ja, zo is het elke keer weer kijken van oh, waar en hoe komt er nog een knipplaatje. Dit zijn ook van Kraft tot Klok. Van afgelopen jaar, van een blauwe lijn. Of vind ik deze leuker hier? Ja, vind ik. Vind ik leuker. Nou, even zien. Die zat vast. Hier gaan we. Je kunt met een pincet of met je vingers hem een beetje oprollen. Daar zit ik zelf aan vast. Kijk, als ik nou die bloem hier overheen plak, dan zit ze... Nou, die hou ik plat, deze bloem.
ik dan een takje, dan plak ik meteen het takje niet meer vast. Die takjes heb ik expres niet bewerkt met inkt. Die mogen van mij niet zo hoog met die. Zo. Die mogen van mij gewoon in deze neutrale kleur blijven. Ja, dit takje komt hieronder. Dus overal, door alles niet te veel aan de rand te plakken, kun je er dus gewoon nog lekker gaan zitten schuiven. Ja, onder en boven zitten plakken. Dat is een beetje mijn werkwijze. Deze vind ik hier leuk. Kijk, zo heb ik dus een aantal groentinten. En wat bruin, grijs. Nou, dan komt het allemaal mooi bij elkaar. Tenminste, dat vind ik. Kijk, ja, die filmstrip, ja, die bovenkant, die had ik er eigenlijk af kunnen knippen, want die zie je toch niet meer. Hij zit eronder. Maar je ziet het nog als detail, hè. Dit is ook niet iets, ik vind zo'n filmstrip hoef je ook niet... te zien. In de zin van... dat daar niks op komt. Nou, deze heb ik nou toch nog het knoopje verkeerd zitten. Maar als ik dit zo plak, dan is het knoopje nog weg. En dan kan ik dadelijk nog wel een strassteentje of zo overheen plakken. Of oh nee, kijk eens wat er nu gebeurt. Dat is helemaal tof. Mijn knoopje is nu toch... verdwenen. Ja, zo. Nou, dan zit ik nog op de verkeerde kant lijm te doen. Slimmerik. Nee, dan moet hij toch maar zo. Dat is niet erg. Dat is eigenlijk misschien juist wel leuk. Ja, dat is ook nog zoiets. Fouten kunnen eigenlijk niet bij die mixed media projectjes, hè? Die los je wel weer op door iets ergens overheen te plakken. Of iets nog eroverheen te stempelen als iets fout uitgepakt heeft. Kijk. En dit vind ik dan toch leuk als het in die filmstrip valt. Nou, hallo. Ik kan me voorstellen dat jullie zeggen van dat is zonde, maar ja, ik vind het precies zo leuk detailtje hebben nu. Nou, dan ben ik hier ondertussen, oh nee, toch niet. Ik wou net zeggen, ik ben hier ondertussen de hele bloementoef kwijt. Even kijken hoe die bloemen moeten zitten zo. Nou, daar ga ik toch het handje mee verstoppen. Want ik kan hem, ja, die ga ik verstoppen. Even alleen maar zo vast, want dan kan ik hier nog wat onder zetten. Hij staat gewoon in de bloementoef. Die had ik hier onder zitten, hè? Nou, komt u maar. Deze nog ook een beetje naar de zijkant nog. Ja. Dit groene moet hier nog terugkomen. Nou, hier zit nog een stukje. Die moet ik daar ook nog even beter vastplakken. Of afknippen. Daar en deze nog. Dan zit alles vast. Dan gaan we eens even zien wat we missen.
die knip ik gewoon af, dit stukje. Zo, wat te lang is. Deze kan ik nog achter een blaadje frutselen en dan het blaadje vastplakken. Ja. En dan ga ik eens heel even kijken of ik hier nog groene pailletjes op wil doen. Eens even zien, zit hier die groene groen in? Ja. Even zien of ik die fellere groen leuk vind. Nou, dit zijn doosjes die ik ooit bij de Action heb gekocht. Dit vind ik leuk, nog als extraatje. Oh, ik heb er twee. Dat is niet nodig. Ga ik toch hier die... Dat hoeft eigenlijk niet, hè. Mag wel ergens anders komen. Nee, die knoop is weggewerkt, dus daar hoeft hij niet. Dan gaan we hier nog een pailletje onderschuiven. Dan moet ik er nog eentje hebben. Vaak duw ik die in drie. Even kijken waar ik er nog eentje leuk vind. Ja. Waarom komt hij daar? Geen idee. Vind ik gewoon leuk. Nou, kijk. Dit wordt dus ook nog gemat op een ondergrond. En dan kan die ook alweer in mijn map. Hier zit ook een draadje wat te lang is. Een lus eigenlijk. Knippen we gewoon zo. En hier ook. Nou. Dan ga ik hem nog even die ene nog maken. Dat kan denk ik nog wel. Ja. Leuk. Ik vind hem grappig. Dus die is ook klaar. En dan had ik deze nog. Nou, daar is ook alles intussen van afgevallen. Even alle onderdeeltjes pakken. Zo. Nou, dit is een plaatje. Dat heb ik gekleurd met potlood. Kijk, hier zit aan de achterkant niks. Nou, ik heb hier wel nummers staan. Dit heb ik gekleurd met die Black Edition van Faber-Castell. En dit plaatje is een digitaal plaatje. Dat heb ik zo zelf uitgeprint. En dat komt bij Dini Sprakel vandaan. Dini heeft een eigen creatieve groep. En daar doet ze wel eens ooit plaatjes delen. Nou, die heb ik eraf gehaald en ingekleurd. Dus die ga ik nu ook nog verwerken. Op dit velletje. Dan ga ik eens even kijken. Die maak ik 14,5. Dus dan heb ik een centimeter over voor de matlaag. En dit, ja, deze komt dan gewoon in een bak. Die gaat ik nog een andere keer gebruiken. En hoe hoog maak ik dan deze? 20. Want dan heb ik hier ook een centimeter over voor mijn matlaag. En hier wil ik ook nog een stukje afhalen. Die niet zoveel wit aan de onderkant heeft en een randje aan de bovenkant. Dus die is nu 14 hoog. De zijkant is goed. En ik denk dat ik dit meisje niet uit ga knippen, dat ik haar zo ga plakken. Dat was eigenlijk het idee. Maar dan vond ik eigenlijk hieronder dat het daar wel zonde is dat ik daar er overheen ga plakken. En aangezien ik dit toch ga matten, denk ik dat ik hier even een stuk uit ga halen. En dan ga ik eens even kijken of ik een standje heb liggen. Dan vind ik het makkelijkst. Ik heb een ovale stans liggen. Dat is misschien wel handig. Ja, even. Eens even kijken. Kijk, dit is precies. Als ik nou dit eruit haal, dan kan ik die nog gebruiken op een andere creatie. Misschien wel leuk in een ovale versie.
Want het plaatje komt toch in het midden. Dus als ik dit zo uitstans, dan ziet er helemaal niemand. Dus dat gaan we nog even doen. En hij wordt toch mat, dus er zit straks toch geen gat op de achterkant. Even wachten tot hij eruit komt. Ja. Even voorzichtig. Ik kan natuurlijk niet mijn papier beschadigen. Dus, dit ga ik gewoon nog hergebruiken. Ik zou natuurlijk ook hebben kunnen zeggen van nou, ik plak een plaatje zo erachter. Ja, je kunt er echt weer alle kanten mee op, maar ja, dat past hier nou niet. Maar zo zou je ook nog je achtergrond kunnen gebruiken, hè? Dat je er een frame van maakt. En dan alleen maar ja, die bloemen. Kijk, als je bijvoorbeeld geen knipplaatje hebt, ontstaat hier alweer een nieuw idee. En je hebt wel... Bijvoorbeeld een toevallig licht hier, een donkerblauwe. Kijk, dan kan je ook zeggen van ik ga mijn achtergrond zo verwerken. Ik ga maar eventjes een zijstraat doen. En een ticket erbij. Nou, en dan doe je hier bijvoorbeeld je tekst en dan heb je ook je achtergrond verwerkt. Dus je kunt echt, ook al ben je kaartenmaker en geen kleurder, dan kan jij toch met die achtergrondjes heel leuk aan de slag. Om... tot leuke creaties te komen. Ja, met welke kleur ga ik nou deze rand bewerken? Dat vind ik dan toch ook niet mooi met vintage foto. Ik denk ook maar met zwart. Ja. Eerst die grijze pak ik weer. Om even voorzichtig te testen. Even zoeken, waar heb ik hem gelaten? Hij is gewoon weg. Heb ik die neergegooid? Heb ik die hier nog liggen? Nee, moet die wel zijn. Oh ja. Ik kijk altijd met mijn neus hè, als ik in een live bezig ben. Ik denk dat ik deze wel mooi vind. Al donker genoeg vind bij het plaatje. Dus dit is weer die Hickory Smoke. Want hier zit ook een beetje grijs in de achtergrond. En ik heb grijs in mijn plaatje gedaan. En misschien ga ik nog wel een klein beetje in mijn plaatje zo nog iets. Ja, nee, ik denk dat ik deze gewoon wit laat. Soms doe ik nog wel een beetje met een stencil. Maar er zit zo weinig wit omheen, dat hoeft niet. Hier weer iets te licht, denk ik, voor ga ik hier toch dadelijk zwart doen. Dus, dan pakken we de zwarte inkt weer even terug. En dan gaan we deze even wat donkerder maken. Wie weet, misschien kunnen we hier ook nog de achtergrond een beetje nog iets extra's geven. Gaan we zo eens even kijken. Het wordt niet echt zwart als je dit zo op deze manier doet, maar meer donkergrijs, hè? Ik vind dat wel mooi. Dan heb je toch net of dat je het zo een beetje allemaal insluit als je zo'n randje maakt. Zo meteen. Hier wil ik niet al te veel op doen. Ik wil hier echt wel het plaatje. Maar ik vind het wel leuk als er nog iets of wat een... een beetje iets opkomt. Helemaal niks is ook zo helemaal niks. Dus ik had hier een beetje dit. Dus ik ga het heel even opleggen om even te kijken welke kant ik op wil met mijn achtergrond. Of ik zeg van nou, ik vind hem eigenlijk al wel
druk genoeg. Dit moest dus hier ergens komen. Een beetje recht zo. Hier heb ik ook nog een takje. En deze kant ook nog. Dat vond ik zo wel grappig. De bloem moeten we zo dus nog in elkaar plakken. Ik vond deze takjes wel leuk erbij te doen. Omdat dat dan ook in het plaatje zit. Nog een beetje donkerblauw een ticket. Misschien deze hier terug laten komen. En deze zal ook nog hier erbij. Wederom op en onder elkaar allemaal. Beetje zo. Dit was een beetje het idee. En dan heb ik de focus nog op het plaatje. En zit er toch een beetje textuur bij. Laat ik eens even kijken. Mis ik nog iets op de achtergrond? Een spettertje. Ja. Ik wil eigenlijk niet te veel rood. Want dat is niet mijn kleur. Maar ja, ik vond die besjes wel leuk om rood te kleuren. Dus daarom heb ik rood gebruikt. Maar die ga ik dus niet benadrukken in het geheel. Dus als ik ga spetteren, goed, hier zitten natuurlijk ook al wel spetteltjes een beetje van de inkt in. Groen. Vind ik ook, dus nee, ik denk dat ik dan eerder nog wat ga stempelen. Een heel fijn stempeltje ga zoeken voor het op de achtergrond te stempelen. Ik denk misschien die stipjes, die zwarte stipjes. Een paar zwarte stipjes. Even zien, waar is die? Dit zijn de ruitjes, deze. Mijn favoriete stempel. Die is al een tijdje geleden uitgebracht. Die Dots Background, ook van Studio Light. De SLES stamp 370. Dat is wel een van mijn favorieten. En dan doe ik hem even op zo'n... Oh, die heb ik nog... Die heb ik daar nog liggen. Maar dat maakt niet uit. Ik plak eventjes een klein stukje op. Ja, dat werkt trouwens niet fijn. Ik doe het al uit de hand. Dat kan ook. En dan doe ik het aan deze kanten. Want dan komt zo de... Ja. Ik ga het zo doen. Kijk, gewoon in die zwarte stempelinkt. En dan doen we het op deze manier gewoon. Nog wat wat toevoegen. Lijken eigenlijk ook spettertjes op die manier, hè? Ja. Het is net genoeg. Net genoeg extra op de achtergrond. Het hoeft vaak niet heel veel te zijn. Tenminste, dat vind ik niet. Sommige mensen maken er dan nog een hele bonte kermis van met... Nee, zie je? Dit vind ik net genoeg. Nou pakt hij net nog wat meer, vind ik, mijn plaatje op. Wat ik wel misschien nog kan doen, is het plaatje matten. Met een heel dun matlaagje. Dat zou nog wel kunnen misschien. Nee, dan was dit dan te klein voor. Deze is te smal. Ik weet eigenlijk helemaal niet waarom ik deze hier heb liggen. Dat zal wel ergens uitgekomen zijn. Dit heb ik nog als restje liggen. Dat is misschien net te donker. Even kijken. Het hoeft echt maar een heel klein... Ja, dit is misschien toch wel een goed stukje. Ja, dan gaan we deze doen. Gewoon een... Dit restje komt uit mijn restjesbak. Heel even kijken of ik daar toevallig nog een iets feller blauw heb zitten. Mooi vindt. Ik ga niet te lang zoeken. Ik heb wel een felle blauw, maar die is te klein. Nee, dat zijn kleine stukjes. Even nog een iets groter stukje kijken wat ik hier nog heb. Nee, dan wordt het deze voor. Moet ook op, hè? Nou, even kijken. Echt maar een smal randje wil ik. Ik
deze liniaal. En dan heb ik een randje van 2,5. Nee, daar heb ik net niet over. Nee, ik pak even zo. Dit is 10,5. Dus dan maak ik hem 10,9. En dit is 14, dus 14,4. 14,4, 10,9. Dit is het rechte stukje. 10,9. Recht. Ja. 10, 9, 14, 4. Dus zo komen die reststukjes gewoon van pas als je die bewaart. Ik ga deze hier opplakken. Ja. Dat kan ik zo gewoon doen. Netjes plakken. Daar heb ik er even voor staan, dat ik even een beetje overzicht heb. Kijk, nou mag er zelfs nog een randje afgezien. Nou, niet zo is het wel goed. Hij is ietsjes. Ja. Ook hier zie ik weer iets schevigs. Randje. Gaan we gewoon even zo doen. Dat vind ik handiger. Zo'n mini stukje. Dan leg ik hem hier zo recht. Dan heb ik toch een rechte lijn. Even kijken. Kijk, hier zie ik toch een scheef stukje. Zie je? Dan los ik dan zo op. Kijk. Want dat moet wel recht, hè? Iets wat... Ja, ik kan daar niet zo goed tegen, hoor. Tegen die schuine... Ja, nou vind ik hem beter. Heb ik zo mooi gekleurd en dan zou ik... Oh, dan zit hier toch een zwart vlekje nog. Kijk, daar krijg je dan weer, hè. Dus hier, nou, even voorzichtig, anders kleur ik het kleurpotlood uit. Zo. Je moet echt zorgen dat je ondergrond goed schoon is. Anders is het zonde, hè. Ga ik deze verhoogd opplakken. Net verhoogd met zo'n dunne rol van de Action. Even het schaartje wat hierbij hoort pakken, want dit plakt ontzettend. Waar is dat gebleven? Ja, hier. Dat bakje zit veel te vol, moet ik echt even een keertje opruimen. Hoe lang zou ik nou aan het filmen zijn? Ik heb geen idee. Normaal staat dat altijd in mijn schermpje, maar nu niet. Het is nu intussen wel een half uur later, want het is 14:15. Ik zei te straks dat het 14:15 was. Dus ik ben sowieso een half uur verder. Volgens mij ben ik al wel een uur zeker aan het filmen. Nee. Als jullie het saai vinden, dan spoelen jullie gewoon door. Of jullie kijken het in delen, dat kan natuurlijk ook. Ik ga gewoon lekker nog even door. Want ik ben in mijn element, ik hou hiervan. Kijk, en dan is het helemaal niet erg dat dit er doorheen komt, want dit wordt straks toch gemat, hè? Maar ik heb nu dat gat weggewerkt en ik heb toch nog dat mooie stuk over. Dat vind ik, ja, het is ook alweer verloren, maar goed, dat maakt niet uit. Ja, nou, nog eventjes de bloem in elkaar zetten. Nou,
Daar heb ik de poinsettia van Creative Craft Lab is dit volgens mij. Maar die had ik zo hier nog in een zakje liggen. Dus die heb ik zomaar gepakt. Want die vond ik hier wel mooi bij passen. En die was al wit gemaakt aan de zijkanten. Met gesso. Dus hartstikke makkelijk. Oh, deze doe ik verkeerd om. Zo. Dus die doe ik even snel. Gewoon een klein beetje aan beide kanten opbollen. En in elkaar plakken. Ik vond het wel leuk als die dan daar ook nog bij kwam. Eigenlijk is zo'n bloem alweer iets te dik voor in je mat. Want het geeft natuurlijk wel een extra dimensie. Nee. Het komt er toch op. Dan maar een nieuwe map kopen als die te vol zit. Vind ik ook niet erg. Nou. Even zien. Ik ga met dit stukje nog even tussen uitknippen. Dit is zo'n filmstrip ook van de JMA. Die heb ik door de helft geknipt. Ik had die erop kunnen nieten, maar dat doen we nu niet. Kwam hier zo'n beetje op het hoekje. En dan wil ik dit hier zo hier hebben zitten. Dit is een ticket. Die heb ik over de helft geknipt. Hier is de andere helft. Dus die kan ik dan aan twee kanten gebruiken. Ik doe het zo. En die mag dan ietsjes lager komen. Want hier komt toch nog deze. Dan piept die kleur er doorheen. Daar ging het eigenlijk mij om. Nou, ik wil hier gewoon zo'n klein toefje maken. Ja. Dus deze komt ter hoogte van die ticket. Deze. Even zien hoe die besjes het mooiste hangen. Zo. Komt deze hieronder. Een beetje die takjes vormen. Dat is hier dan genoeg. Komt hier nog even verder vastgeplakt. Ja. Hier knip ik ook even dat stukje tussenuit. En dan komt dit aan deze kant terug. Dat vind ik leuk. Die ga ik gewoon hier plakken. Een beetje over een plaatje heen. Die komt daaronder. En dan hebben we natuurlijk nog die takjes. Kijk. Die komen hier op het hoekje. Niet te hard vast. Kan ik er nog een beetje eventueel nog wat bij plakken als ik wil. Ga ik hier ook nog een draadje doen. Ja. Daar ben ik toch mee bezig. Hè? Ik ben nog even zoeken welke kleur ik die pak. Ik heb altijd iets van blauw. Deze blauw en ik heb nog een donkere blauw.
doen we alleen de donkere. De andere heeft net de verkeerde kleur. Maak we hier ook nog even onder die bloemen. En strikachtige iets. Draadjes een beetje met elkaar. Zo. Die kant dan hieronder uitgepiept. Oh, ik heb die ticket ook nog. Die haalt ik die alweer. Ik zie het. Maar goed dat ik die takjes niet helemaal heb vastgeplakt. Ook te groot. Dus dan gaan we hier gewoon naar. Het is een beetje voor de kleur. Dat daar een beetje nog donkerblauw uit piept. En misschien dat dit randje. Zo tegenaan plak. Zo. Dan komt deze. En dan moeten we even dit draadje. En even nog die lange slier erbij tussen plakken. Zo. Dan de poinsettia. En dan nog die takjes hier. Die komen hier nog tussen. Even zien dat die besjes. Hoe gaan we die besjes het leukste uit? Ja, ik ben tevreden. Dus dan ga ik alles nog ietsjes vaster plakken. Maar niet te vast. En dan moet hier nog komen. Wat moet hier nog komen? Nog iets van het bloemetje. En ook, zou hier ook misschien die groene leuk zijn. Als extra ertussen. Ja, ik ga toch deze. Ik ga geen blauwe doen. Ik was even op zoek naar blauwe, maar ik pak die groene. Komt dat felle groen ook nog een klein beetje terug in het glitterwerk. Hierboven nog. En dan nog eentje hier aan deze kant. Ja, daarboven in het takje erbij. Kijk, en dan is mijn plaatje vereeuwigd in mijn map. Maar dat doe ik ja, dan toch liever met zo'n nog met een toefje erbij. Als dat ik hem zo zonder te verwerken op had geplakt. En dan heb ik ook nog iets, iets in het hartje van de bloem. Moet daar dan een rood. Moet daar dan een rood hartje in? Dat is niet precies mijn ding. Ik heb ook niet echt rood in die. Het allerroodste wat ik heb is deze. Die heet. Hoe heet het ook alweer? Iets met Postbox Red. Ja, Postbox Red.
ga het gewoon even doen. Als het niks is, dan ga ik er wel iets overheen doen. Maar ik denk dat dat wel leuk is. Ja, kijk. Nou, kijk eens hier. Ja, dat was goed zo. Een goede kleur. Nou, dan heb ik dus nu 3 achtergrondjes verwerkt. 3 hele verschillende. Allemaal wel een beetje op dezelfde manier. Maar dat, ja, je ziet toch het gebruik van andere... Nou, kijk eens hier. Is helemaal die... Die stellage is helemaal omgevallen. Mijn stellage heeft ondertussen... Is dat in beeld? Ja, nee, ik heb mezelf toch in beeld elke keer gezien. Nou, het zal wel goed zijn. En anders heb ik een beetje schuin zitten filmen tussendoor. Ik zou zeggen, bedankt voor het kijken. En tot een volgende keer weer. Doei!